Zit hier, we gaan verder. We gaan verder. Ik ga zelf niet te veel dichten brengen. Wat gaat goed. In de micro. Hou die bij, man. Hey, maar het is wel een grote eer voor mij om alweer iemand aan te kondigen die van herre, verre en einde de weg naar Gent gevonden heeft. Hij heeft de weg naar Gent gevonden dankzij de nachtburgemeester van Tilburg. Tilburg, dat moet niet zo'n leuke stad zijn, want de nachtburgemeester is zelf verreisd naar Gent. Nu zijn we gekloot, nu komen al die mannen naar hier. En staan ze aan mijn kop te zagen, maak op uw podium. Hij heeft mij overtuigd om mij daar juist een joint aan te bieden. Dat zijn een paar dingen dat je kunt doen. Jammer! Het zijn een paar dingen dat je kunt doen om mij te overtuigen die altijd werken. Ja, mag je eentje zeggen? Oei. Mag je eentje zeggen? Wel, kijk, wacht. Jij en ik hebben een afspraak. Hij ging zwijgen. Nee, jij en ik hebben een afspraak. Ik heb mag een eentje zeggen? Ze biedt mogen dat zeggen, echt waar. Ik wil juist dat de mensen weten wat dat ons afspraak is. Is het goed? Zie je dat zin? Max, ik heb ooit in een jazzbar gewerkt, dat ja, niet zo bekend is, Café Dammert opgekomen wordt. En ik heb hem daar verschillende keren moeten verwijderen. Ik kon daar niets aan doen, hij wel. En mijn afspraak met hem is dat hij hier altijd welkom is. Altijd. Dat hij respect moet hebben voor de kunst die ophangt en voor het werk dat hier gebracht wordt. En tot nu toe is hij het aan het doen, dus ja, we gaan hem dan belonen om iets te laten zeggen. Hij mag weten zeggen, ja. Je moet zelf door de micro zijn. Wij hetsen van elkaar. En lijken welke pak dat we zitten, we helpen elkaar. En wij kennen één ding, niet pleuren. En fuck al de rest, oké? Okay? Yeah! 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 Hey, dit allemaal gezegd zijnde, iemand die door de nachtburgemeester van Tilburg naar hier gestuurd is. En ook Victor heeft een t-shirt aan van Che Guevara. Hij heeft lang haar. Het is een Hollander. Ja, weet wel, hè. Ja, hij heeft alle kansen tegen hem. Dus ik stel voor dat hij zwijgt en luistert naar de inhoud. Dat is het enige dat hem kan redden. Het is niet waar. Hey, in Tilburg is de queen niet populair. Ik was gewoon aan het zeven. Geef hem een applaus. Je gaat lekker zitten, maar het rustig koos. En als je klaar bent, trek je toch nog even door. Oh, mooi, een beetje meer geluid. Hey, in de micro. Nee, de micro is in de rechterkant. Oké, ik hoor. Je gaat lekker zitten. Laat het rustig komen. Kijk je dan. En als je klaar bent, trek je toch nog even door. Dat was niet mee. Ben naar bed gegleden, lekker naar beneden. En mijn kaak en kin langs het mes, daarna door de douche. Heb aan de goden gebeden op mijn rug, kreeg er een paar J's voor terug. Heb ze net lekker geboond, ben nu net als een rebelse jood, knekkenstoot. Is het langste gedicht voor vanaf voor mij? Kan je een beetje harder praten? Ja, sorry, ik ben niet gewend om de microfoon te praten. Dus, maar ik zal het nou dicht bij mijn mond houden dat jullie het allemaal horen. Oké. Onze kleren nog aan, maar ik voel je tepels tegen mijn borst. Onze lippen tegen elkaar, terwijl we ons van onze kleren omdoen. Ik ga in je, zachtjes kun je het uit. Met je ogen dicht ga ik heen en weer, keer op keer. Wat doe je nu? Dat leek mij te klein. Hier wil ik altijd wel zijn. Onze harten bonzen hard. Twee lichamen trillen tegen elkaar. Liefdevol, hunkerend, geilneukend, hard, rustig. Met een twist, onderop, bovenop. Staand, zoals dat neuf, op de poeltafel, het aanrecht, op het wasmachine. Standjes en posities door nog niemand gezien. We beminnen elkaar de hele nacht lang. Tot de zon opkomt en de dag op gang. Een laatste kus en weer aan de slag. Ik zie je lief aan het eind van de dag.
Dat was het eerste einde wat ik erbij had geschreven. Er zijn er vier geworden. Ik zal beginnen bij... standjes en posities gewoon. Standjes en posities door nog niemand gezien. Jij geile hond met je lekkere kont en je mooie vacht zo lekker zacht. De derde. Standjes en posities door nog niemand gezien. Wat ben je toch een geile struisvogel. Is dat hier wat hoog gegrepen? Wat zijn? Zo'n struisvogel, is dat hier hoog gegrepen? Ik ben nogal langzaam. Heel fijn. De vierde en laatste, met twee PS'en. Standjes en posities door nog niemand gezien. Jij lekkere vrouw van de nacht en lichte zeden. PS 1, sorry voor de aids. PS 2, het was niet makkelijk op te lopen om aan jou te geven.